Goeie, en welkom bij het Misgalle Dwarsplein van Friesland. Joep bij optredens van Anna Spark, Patrick Hassemvlug en Elske de Wal. En het verhaal van Sepke Visser. We gaan naar Amerika. Een godgraven. Een godgraven. In een groot green veld. Net in liet het me witten. Je hem dogen nieten. Verom je de holle. Domme. Mijn bleete handen graaf ik meer. Als samar een koele. Een zwarte moele. In een groot green veld. Gas. Ik zal een god graven. En daarna lees ik het scheppingsverhaal. Het rijnt. En ik viel de knibbels in de holle. Opname in de groen. Wiet van wudden. In een groot green veld. Een godgraven. In een groot green veld. Meer als sammer een koele. Preo die zwarte moele. Een wierm komt boppen. Als een lietse tinnen tongen. Verrommerd de holle. Toch mij de gekko aan te stekken. In een groot green veld. De holle. Alles kind stiekem en alles maar stiekem. Ik lees in bed te dromen. Hoe kan het wezen dat ik vies ben? Ik tocht de door op slot als ik er net meer weet. Leef je ik in mijn armen, dan wil ik altijd alles alleen. Dat kennen wij, zo de stootje mij. Maar ik ben net of ik zo thuis. Als dit net bij mij zo gaan, ik zal lang zo leven. Ik ken wijzen waar ik ben, wat maakt het alles toch goed? Met mijn haarpop in de stad, ik ben verdwaald op pad. Let er wel los, altijd alles alleenig. Dat kennen wij, zo de stootje mij. Maar ik ben net of ik zo in thuis. Als dit net bij mij zo gaan, ik zal lang zo knippen. En ik ropte, ik wacht vol geduld, ik net zit op nou. Let het te jaren, maar geen meisje kunnen mij net verstaan. Zou de stootje bij, maar ik ben net of ik zo weet. Als het net bij wij zo gaan, ik zal lang zo leven.
Jong talent, goed weer in de studio hier in Noorderwien. Daar ben ik altijd heel erg blij van. Dit is Anna Spark. Straks praten we nog even een piep van Maha. Ja, er zit een mooi verhaal achter. Want ze werkt hier helemaal net in de provincie. Maar broekt toch de Friese taal bij sommige van haar noemers. Maar ze maken ook films en ze had een te gekke band mee. Dus daar word ik alleen maar blij van om zij u te noemen. In deze alleen dus van Noorderwien. Azes met nog volle meer optredens onder oren. Ik nog van Elske de Wal. Maar eerst even het verhaal van Sipke Visser. Dat is een country-Americana, een beetje folkartiest. Had een eigen groep, No Saints. Maar die kreeg een mailtje uit Amerika. Had hij net even in oktober dit jaar naar Amerika, naar Texas aanreizen gewonnen om de fjouwe noemers te spelen. Ja, dan pak je maar één ding. Het vliegtuig en die kant op. Nou, dat verhaal krijgen we nou van Sipke Visser. I'm beyond my merry way, 'cause there ain't no way. Nou, als ik er zo op terug zie, dan hulpen er dingen die. Ik in de studio, naar je meesten ontmoet. Maar ik gewoon dat we heel wat groeid binnen. Ik zelf, op het muziekgebied, heel veel dingen leerd. Ik van de band, mijn eigen band natuurlijk. En de jongens al leren kennen. En ja, zoals ik zei, je meesten in de muziekwereld zelf. En gewoon, ja, ik kan een heel mooi hier in de muziek gewoon. Ja, dat zeker. Ja. For us to be in love, and there ain't no way. Nou, ik ja, inderdaad 2 banen. Ik ben reservist. Militair ben ik, ja. En daarnaast, toevallig dat ik in februari begin met een baan als squashingrijder. Ja, ik had er gewoon heel erg zin in zulke dingen. En ik mag graag bezig zijn. Ja, en muzikant, ja, wanneer ben je een muzikant? And there ain't no way. We both agreed we had enough. Ik kreeg een keer een mail. En ik denk, wat is dit nou? Ik denk, ja, Preston Taylor. Ik denk, dat is al je nep. Weet je wel, van die spammers. Ja, ik ging een goede vriendin van mij, die bij me op dat moment. En, die kwam correct terug van de wc. En ik zei, maar is dit nog eens lezen? Ik zei, dit is toch nep, hè? Nou, zie je dat al die trolleieren. Hey, het certificaat en alles zit er ook bij. Dus toen zak hij alles onder me bij. Wat zie je erin? Ja, dat ik gebaseerd op media en wat ze voeren hier. Ja, wie ik blijkbaar goed genoeg om die wedstrijd mee te doen. Of ja, nomineerd ben. Ja. Nou, ik kon dus eind september richting Texas. Waarschijnlijk zat nou steeds ook al innig. Ik rem me gauw, hè. Misschien bloek ik wel. En dan, ja, dat is mei dan. Er komen 12 verschillende landen. En de artiesten als ze dan uitzocht, ja. En dan, ja, ik weet net dat al die 12 landen komen. Dat weet ik niet. En dan is het mij dan en hopelijk win je wat. En als ik net iets win, dan is het wel best. Ja, ik vind het alleen al mooi dat ik erheen kan. Heb al vele jaren nog maar, heb al vele jaren nog maar, heb al vele jaren. Ik heb vele jaren op mijn tanden gebeten. Vaak niet laten zien hoe een leven kan zijn. Je kwam niet bij me binnen, ik was aan het veren. Elke dag weer dealen met die levenslijn. Ik heb vele jaren op mijn tanden gebeten. Vaak niet laten zien hoe een leven kan zijn. Je kwam niet bij me binnen, ik was aan het veren. Elke dag weer dealen met die eenzaamheid. Het was niet altijd zo dat ik er wat over zei. Als de dagen waren gevuld met niks dan alleen de strijd. Met momenten van de leegte, de dodelijke pijn. Wat wil je nou nog zeggen tegen een man zoals mij? Jij denkt het te weten, maar kan het niet weten. Jij hebt niet gekeken, die jaren beneden de scènes gekregen. Ja, wacht eens even, ga me te snel, heb te lang op racen. Alles iets meer en iets harder gegeven. Het is de tijd om terug te gaan nemen, rustig en zeker. We zakken niet, geen defruis. Allemaal mensen heel die weg kwijt. Weinig spreken, maar echt zijn. Weten hoe je bij de les blijft. Doorgaan tot het af is. Zien dat het een zee geen straf is. Gekozen voor de kracht, bitch. Echt een motivatie, weet je wat dat is? Ik heb vele jaren op mijn tanden gebeten. Vaak niet laten zien hoe een leven
kan zijn. Je kwam niet bij me binnen, ik was aan het veren. Elke dag weer dealen met die levenslijn. Wow, ik heb vele jaren op mijn tanden gebeten. Vaak niet laten zien hoe een leven kan zijn. Je kwam niet bij me binnen, ik was aan het veren. Elke dag weer dealen met die eenzaamheid. Geen self-fulfilling prophecy als Kronos. Gaf gewoon geen hoop op. Hadden hoop dat ik het echt ging halen. Laat ze niet zakken, maar was later wel dood op. Even zitten loopt toch. Al die jaren om later dan weer terug te halen. Betaalde de toekomst, maar had nog geen doekel. Dus ging ik het voeden met karma. Gewacht op het goede en werkte met woede. En doe alle dingen met aandacht. We blijven behoeden en blijven het zoeken. De weg, dat is waar ik aandacht. Processen voorafgaan, doelen, dat vormt daadkracht. En we zakken niet, geen defruis. Allemaal mensen heel die weg kwijt. Weinig spreken, maar echt zijn. Weten hoe je bij de les blijft. Doorgaan tot het af is. Zien dat er zee geen straf is. Gekozen voor de kracht, bitch. De motivatie, weet je wat dat is? Ik heb vele jaren op mijn tanden gebeten. Vaak niet laten zien hoe een leven kan zijn. Je kwam niet bij me binnen, ik was aan het veren. Patrick Hassenvlug. Ja, jongen hier uit Ljouwerdwijn. Die bewijst me weer dat de hiphop en de rap wel degelijk leeft in Friesland. Dat doet het al een hele tijd trouwens. Maar op dit tijd komen er weer een heel soort fantastische releases uit. Straks praten we met hem over een aantal projecten waar hij mee dwaande is. We praten aan zijn mee Elske de Wal. Die hebben wel al een tijdje net pensioen in Noorderwind, maar nog altijd actief in de muziek. Brengt regelmatig singles uit. En ze gaat op een paard met haar grote voorbeelden. Legendary Ladies. En nu is ze eerst zelf onbeurt. Live in Noorderwind. You walked in devil's grin, leather jacket, smoking cigarettes. Eyes so dark pulled me in. You're nothing but trouble and regret. Bad habits die hard, but you're the hardest one. I'm left in the dark the minute you're gone. You're the drug I can't get over. I still walk alone every time you leave me cold. When will I wake up sober? Never need a shot of your evil love. Ooh, you and me, we got an evil love. Ooh, hearts and arrows overload, then you go break up with a kiss. Twisted game, call me late, come back, babe, you know how much I miss you. And bad habits die hard, but you're the hardest one. I'm left in the dark the minute you're gone. You're the drug I can't get over. I still walk alone every time you leave me cold. When will I wake up sober? Never need a shot of your evil love. Ooh, you and me, we got an evil love. Ooh, you and me, we got an evil love. We got an evil love. You and me, we got an evil love. Ja, wat een stem, wat een stem. Ongelooflijk. Elske de Wal. Ja, ze komt al jaren hier bij ons in studio's. Achter vleugels, met gitaren spelen. En elke keer denk ik weer, Elske wel eens die stem bij. Ongelooflijk, hoi, leuk dat je er bent. Ja, wat is het lang, Lien? Ik heb het gevoel dat ik hier echt heel lang net west ben. Maar ik vind het leuk dat ik er weer ben. Ja, dan is het weer even nee voor deze school. Maak die stem ervan hier. Wauw. Toch even, hoe hoort die zo goed? Wat doe je daarvoor?
Nou, misschien wel te weinig. Is net de jaren. Nou, ik probeer dat natuurlijk wel bij te houden. En net excessieve dingen doen. Net te volle drinken, roken, schreeuwen. Gewoon goed erop passen. En ik denk dat ik het redelijk goed onderleerd heb. Dus dat is op zich echt wel een voordeel. Ja, dat is een natural, om het zo maar zo te drukken. Maar ja, hoor dat maar eens vol al die jaren. Want jeetje, hoe lang zit u al in het vak inmiddels? Ja, ik doe dat net de vrede. Ik ben inderdaad 84. Nee, ik denk dat ik echt professioneel van hem in 18e jongetje. Dus dat is nog maar 10 jaar. Nee, 20 jaar. Ja, ik ben 39. Ongelooflijk, hè? Ja. Ja. Hoe best u die coronaperiode kamer? Er best met singles uitkomen, je waar nu praten. Er is dan mij weer een show op een paard. Had het lang door? Of dat het op poorten hier is of juist net? Nee, ik denk het wel. Ik denk dat de coronatijd sowieso van een hele hoop artiesten gewoon een moment wie van oh shit, wat gebeurt hier? Ik hier natuurlijk heel lang niks uitbracht. Dus daar ben ik inderdaad bij mij begonnen. Mijn Crusade en nou de laatste single Evil Love. En het had best wel even tijd nodig. Gewoon. Ik ga natuurlijk twee band, dat is een hoop werk. Ja, daar ga je wel druk van. Daar is wel druk van. Maar goed, ja, dus het is, dat had wel even skoft worden. Maar ik ga nou lekker weer de theater zien. Mijn mooi programma. Dus daar ga ik super volle zin in. Ja, Legendary Ladies. Legendary Ladies. Het gaat net om mij. Dat mensen denken, oh, ze neemt zichzelf Legendary Lady. Nee, dan neem ik het wel. Dat is wel een Frieske legend, ze staan zo, hè? Het gaat echt hoe ze maar waar ben mijn Legendary Ladies. Nou, dat hier er echt 24 wezen kind. Want ik hoor heel veel van muziek. Maar ik ga uiteindelijk kozen voor Aretha Franklin, Carole King en Pink. Oké, dus echt draaien, hoofdstromingen, zeg maar. En dan denk ik, die gaan misschien net heel vol, maar ook gemeen. Aretha Franklin natuurlijk, de queen of gospel, soul. Carole King, best wel introverte singer-songwriter. Pink, echt een rockchick, puur zang. Maar wat had die trein ook gemeen? Het zijn eigenlijk alle jaar vrouwen die heel erg eigen gereid binnen in wat ze doen. Aretha Franklin natuurlijk in haar stem en in haar hele presence en alles wat ze in haar persoonlijke leven in mij had. Carole King wie een van de eerste vrouwen die echt voor oren vestjes kreun. Dus en een ongelooflijk mooie versie. Ja, hele mooie vestjes. Ik bedoel, misschien Locomotion ken iedereen, maar dat had zij kreun. Maar ik inderdaad, You've Got a Friend, Natural Woman, wat Aretha Franklin dan weer bekend maken had. En Pink natuurlijk, ja, dit is meer van mijn generatie, zeg maar. Fantastische zangeres. Ja. En echt een allround artiest die gewoon de hele stadions op de kop zet. Ik kan eens één keer live zien, echt ongelooflijk. Wat er dan gebeurt. Het is pop, rock, maar het is alles toch elkaar. En ik toch... En she got an attitude, hè? Ja, absoluut. Maar ik dat ze dus hele goede vestjes kroot. Ik bedoel, het is net alleen nog het plaatsje, maar het is echt gewoon het hele idee erachter. Waarom skroot zij vestjes? Dat is heel persoonlijk, vanuit het hart. Dus ik denk, daarom heb ik deze trui gekozen, ja. Het wordt net een show met een enorme grote band. Je had ik wel een redelijk liedje houden. Hè? Ja, het is samen met Peter Krakau, gitarist, en Esther Lindenberg, die viool cello speelt. Dus dat is een beetje een oren. Ik pretendeer natuurlijk helemaal net dat ik Aretha Franklin naaiwaan wil. Dat slaat natuurlijk nergens op. Dat wil ik helemaal net. Wij doen gewoon onze versies. Dus het is een wat uitkleidere versie van bijvoorbeeld Think, maar net minder swingend. En dat jouwt ook een fijne sfeer. Het is net alleen maar vestjes. Het is ook het verhaal van Lietse Elske die in haar dagboek schroot en die eigenlijk stiekem als zangeres willen wil, maar dat eigenlijk net waard, omdat ze te verlegen is. Dus... Wat weer een jeugdheld eigenlijk? Nou, Eén van deze trein? Ja, zeker. Toch wel Pink, hè? Ja, ik. Maar ik denk eerst eigenlijk Aretha Franklin, omdat zij gewoon vrij zong. En ja, dat vond ik fantastisch. En ik was best wel een introvert famke. Dus ik vond dat echt geweldig. Dat ik echt dacht, hoe kan zij gewoon die trekt de skeur op en ik kan er niks skellen. Nou ja, vooral neemt zo Aretha Franklin, die gang ik altijd bezit, dat gewoon wie het niks. Het gebeurde, ja. Maak even jonger. Oké, prima. Ja, dat. Nou ja, dus dat, daar zeg ik wel echt zin op, ja. Ja, ik heb altijd hetzelfde. Kijk, Frank Sinatra, die kwam ik altijd daar van, ik ben toevallig toch even. Nou ja, kijk, noem ik het maar. Klopt, ja, zeker. En dat had zij ook. Dat gewoon, maar dan wel het helemaal tot in de tjen. Ja, dat vind ik prachtig, ja. Die stem, want dan mag die nummers eraan en de helft uit.
Ik had het gevoel bij die soms dat het geen moeite kost. Nou, ik denk wel dat bepaalde dingen lezen mij wel goed. Dus maar dat geeft mij redelijk makkelijk aan. Maar het van werk hier en ik snap het wel. Jawel, maar ja, ik denk dat dat echt gewoon is dat ik als famke van 16 gewoon 4 uur per dag bij het hockey mijn ouders stond te blaren. En ja, dat is echt een soort van conditie was het opbouwd hast, denk ik. En een soort, Dus ik weet, ik kan net vertellen hoe ik het toch. Maar jongste product best een product oefenen dus. Nou, ik ben nou aan het repeteren voor de tour, maar dat is net mijn favoriete bezigheid. Maar ik heel eerlijk zeggen, maar ik wil natuurlijk alles uit de Holland van. En ik moet eerlijk zeggen, juist een week bezig met mijn gitaar. En dan zit mijn dochter op de bank en dan zie ik dat holtje, ze is nou voor jou. En dan komt omheen, mam, net salut. Net salut, jongen. Dan denk ik, dat is ik echt zo. Dus dat kan net echt al te binnen. De nieuwe generatie geloof ik. De band is bij mij wat zachter. Wij wie kijken door ons altijd. Ja, nee. Ik ben alles kent ik wat zachter. Maar... Ja, nee, zij wordt echt zachter. Ja. Zij vindt, ik denk dat ze het gewoon echt vreselijk vindt dat ik zong. Dus ja, dat is, Ja, ze komt er nou wel achter. Het is bij ons meer Frozen en Elsa. Dat mij dan heel loert. Maar als ik iets jonger, maar dan ken het net. Nee. Zoals maar bloedselectief altijd. Ja. Goed, ja. Er zullen nog wel wat data bij komen. Maar dus de lawaai, dus de neushoorn. We doen Lawaai, Franeker en Heerenveen. Ook toch neushoorn ook nog? Ja, neushoorn ben wel West. Daar hebben we een try-out in. Maar in principe is het alleen nog Drachten, Franeker en Heerenveen. En was daar naar het loon in? Ja, begin van Barendrecht naar Delfzijl. Ja, precies. Het maakt zijn tijd nog even. Nee, in principe zijn er 18 shows. En dus die staan gewoon vast. Okay. Dus als thuis ik kan zin om naar Delfzijl te rijden, nou kom gezellig. Ja, altijd Delfzijl, altijd leuk. Nee, ik denk dat ik het Friesland had. Ja, zoek me wel, ja. Nee, mooi show. Goeie muzikanten bij met je trui mooie liedjes. Dus lekker basic. Ja, heel basic. En dat is voor mij ook wel... Ik vind het echt heel fijn om in een band te leunen. We zorgen dat ik lekker zongen kan. Maar nou, ik ga mijn nagels ook kort wiekt. En ik moet weer de piano spelen. Dus ja, dat is voor mij ook wel weer een uitdaging om net alleen maar te zongen, maar echt te spelen. Op de bak? Op de bak, ja. Laatste dit, het programma Noorderwind draait 2 dingen. De laatste single. En die is nog een mooie gever mij. The Road, singer-songwriter? Ja, dat is een project van Marcel Visser. En ik werk je af en toe best wel vaak met hem. En wij ben een keer in de studio doken. En toen wou ik wat covers opnemen. En toen hebben we dit nummer van Ed Sheeran opgenomen. En een jaar later zei hij, ik wil eigenlijk deze plaat uitbrengen... Onder mijn bandnaam. Maar hij schroot heel veel in Nashville. Dus hij doet ik met buitenlandse zangers dingen. En dan brengt hij af en toe een nummer uit. En dat is dit, ja. Nou, ik draai het graag. En die laatste single, wat voor productie is dat dan? Evil Love. Evil Love. Ja. Dat is dus Evil is het spiegelbeeld van Love. Het kwam eigenlijk door mijn zoon, die hier een tekening maakte. Die zei, mam, ik wil wel een tatoeagemaatje. Dan wordt hij Love scroll, maar hij screunde het eigenlijk in spiegelbeeld. En toen zei hij, nee, dit is helemaal verkeerd. Toen zei ik, dat scroll het erboven. En hij zei, dan ik zou dat tatoeëren. Dus toen zei hij, maar ik het dan al? Nee, het maakt alles met erop. Ja. Dus ik dat op mijn hand. Kwam ik thuis, zei hij, ik vond de tekening toch mooier. Ja. Terwijl het is zijn eigen tekening. Maar toen wie ik on het vest scrollen en toen zie ik hoe een tekst naar te denken, dacht wij moeten het nou eigenlijk ook in. En toen zeg ik Evil Love. Toen dacht ik, dat is eigenlijk wel een mooi concept. Soms is het leven heel mooi, maar dat kan ik heel ingewikkeld wezen. Dat 2 kanten. En dat had 2 kanten, dus vandaar Evil Love, ja. We draaien het graag. Komt er nog meer singles van u? Of nou even dit project en de optredens? Ja, dit project... Want dit is nogal een tour. Nou ja, dit wordt er met mei. Dus dat wordt nou even. En ondertussen bouwen we gewoon lekker verder. En zien we wat op paard komt. Goed, dat is er weer even best. Still going strong. Met de Legendary Ladies dus. Joch even op haar site. En ik de data. Want Wens boeten de provincie. Dan kist naar een van die hooroptredens. En oors dus strijk hier in Friesland. Maar belit ze net jij erin. Voordat ze nog even wat live dien had. Elske de Waal. In Noorderwind live. Looking out on the morning rain, I used to feel so uninspired. And when I knew I had to face another day, Lord, it made me feel so tired. Before the day I met you, life was so unkind, but you're the key to my peace of mind. And you make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman.
was in the lost and found. You came along to claim me. I didn't know just what was wrong with me till your sweet, sweet kiss helped me name it. I ain't no longer doubtful of what I'm living for. If I make you happy, I don't need to do more. 'Cause you make me feel, and you make me feel, and you make me feel like a natural woman. Oh, baby, what you done to me. Oh, you make me feel so good inside. And I just so wanna be close to you because you make me feel so alive. Yeah, you make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman. Like a natural woman. You make me feel like a natural woman. Elske de Wal, ja, prachtig om haar eens even in de studio te treffen hier. En nog altijd, heel druk, glokkig ik mij de muziek, zodat wij ze weer uit nog weer kennen. Ik in hier weer een heel soort initiatieven op het meer van de poëzie, spoken word. Gabrielle Terpstra, ooit stagiaire hier, podcasts, maar vlinder, wie is direct met haar bundel. Zeeburg is alles beter. Gabrielle, mooiste best. Ja, dank wel. Is Zeeburg nog alles steeds beter of net? Ja, nog steeds. Ja? Het gaat nog steeds hartstikke goed. Ja. Ben je nog steeds optimistisch? Ja, nog steeds. Ondanks het politieke klimaat en alles ben ik nog steeds erg optimistisch. Ja, nou ja, er is wel een dichter die een protte uit, de verhaal nu de werkelijkheid broekt, hè, van die werk. Ja. Ben dit ook hele boeiende tijden voor jou of net? Ik hou het meer uit mijn eigen werkelijkheid dan echt uit de politiek of zo. Maar roerige tijden ben natuurlijk altijd wel nieuwsgierig en kan moeten schreeuwen. Om het dan juist een beetje persoonlijk te houden, dat vind ik heel mooi. Ja. Want hoe persoonlijker, hoe mooier eigenlijk. We moeten het volle doen, maar toch nog, hoe zoest we waarom op 2024? Wie volgens mij vandaag een prachtig hier, of net? Ja, zeker. Maar mijn bondel en zo vind ik het geweldig hier. Dat maar ik hele mooie projecten en ik zeg ik oorlog opdoeken, dus weer een drok hier toch? Ja, inderdaad. Ja, en hier werd alles, mij de studie en zo, het afronden van de studie toch gearful, mij elkander, dus dat wie wel mooi om mij te meidje. Wat maar 2024 van die brengen? Tja, wat een vraag. Had een Gabrielle Terpstra een plan? Of? Ja, ik had wel een plan. Ja, ik ben dwaande mij een roman, dus dat is. Even geen dichterij dus. Even in dichterij. Maar ik wil wel gewoon optreden en dichtje natuurlijk. Maar die roman zit nou wel even op de eerste plek. We zijn aan het begin van het programma een gedicht van Ilke Veldman. Ja. Daar praat ik straks nog even mee. Want hij is intussen een streekdichter van Noord-Eerst Friesland. Er is een oorlering om hem uit te nodigen. Maar zelf even vertellen. Want er komt wel wat leuks aan, hè? Ja, er komt iets leuks aan. Dat is de gedichtenjoen. Want het is Poëzijwieken Assen. En bij ENSAF, het literaire tijdschrift, organiseren we elke keer een gedichtenjoen. En dat zal dit jaar de 31ste januari plakvinden in het Brouwdok in Haas. En Ilke Veldman schreeuwt wel eens voor ENSAF, dus dat weer de aanleiding om hem mee te nemen. Als nieuwe jonge dichter. Die weekend, dat is een landelijke weekend? Ja, klopt. Ja, en het thema is dan lijfelijkheid. Lieflijkheid in het Fries of beulgens. Oh ja, dat... Ja, wat voor de stoos is er van het thema lijfelijkheid in het Fries. Oh, ja, dat is een hele... Maak even... Ja, daar komen we nog op weer om. Zullen we even op Friesker? Ja. Maar lieflijkheid wat, hè? Dat is, ja. Nou, waar weet hebben we mooie rutten daarvoor nog. Ja. Maar goed, dat is het enige wat je er nog of is er nog meer? Er gebeurt volle meer, maar dit is het enige wat wij als ENSAF toch? Ja. Maar er zijn wel meerdere projecten, Riks, wat en...
Ja, waar nog meer? De dichter van Friesland, denk ik wel. Ja, dit wordt de weekend om even het podium te zieken natuurlijk. Ja, hè? inderdaad. Ja, Ja. ja. Waar komt er al even verder nog? Ja, Ilke dus. Ja, en Immen, de muzikanten, Ja, singer-songwriter. singer-songwriter. Ja. Van Boeten de Provincie. Inderdaad. Wel ben ik- Friese zinnen en die broek ik Ja. Friese teksten even Ja, mee. klopt. Ja, die schreeuwt bijvoorbeeld liedjes over haar hinder. Heel mooi, hele zachte, warme, dremerige muziek, mag ik het zeggen. Dus, en al in het Fries, dus dat is natuurlijk prachtig. Toen waren een zist, maar dacht ik mij, je ik van. Ja, ik dacht ik maar een Eltje ken mij dan. Dus als het was, daar was een leuke dicht en daar was het komen voordragen, dan ken dat. Dan kerst hij op via de Ensaf. En in alle talen, denk ik. Ja, Ja. dat denk ik wel. Nou, misschien eigenlijk alleen nog in het Fries. Dat is eigenlijk wel een goede vraag. Maar Ja. ik denk vooral in het Fries. Want Ensaf is natuurlijk Ja, Fries Friestalig. literair tijdschrift. Ja, Friestalig. Hartstikke leuk. Goed. Had je al een planning voor die roman of maakt hij gewoon net al te volle middel vrezen? Ik ben nou druk met het schreeuwen, dus nou ja, ik hoop natuurlijk dat het zo gauw mogelijk De eerste is. keer, hè? Maar, Dus ja, je de weet eerste het keer, net. ja, dat wist het net. Het gaat tot nou al goed. Ik ben op 20%. Oké, hartstikke mooi. Dus, Nog even een keer. De datum, de tijd en het plak, waar maar we wijzen. 31 januari, het Brouwdok in Haas van nou 11 juins. En Eltje kan mij dan. Onder andere mee Ilke Veldman, maar die zetten we straks op de bank. En hij had ook nog een gedicht voor u clear. Ja, het verhaal van Immen, dat is wel aardig trouwens. Dat is een jonge dame van Boeten de Provincie. Die broekt dan een Friese taal om haar muziek te maken. Ja, dat verhaal kijk ik eigenlijk gewoon als een soort sticker op de volgende act plakken. Want dat is het verhaal van Anna Spark. Dat klinkt internationaal, maar ze zong wel in het Fries. Live in Noorderwien. You're my little secret, and you don't even know. Not sure if I can make a move, but I let my eyes slide over you. And you're too good to be alone. I tell your girl she's gotta go. When you call my name, I'm all yours. You give me peace, now I shall soar. Honey, honey, I find you tonight, not only in my mind. You're just what I need. You're my little secret. I crave to tell you every day. Can't live without the precious smile of you. What in the world do you get me into? You're a bit tipped up on top of the beat. Most will not agree, but I like what I see. Man's got his shit together, went through what went on. He doesn't smoke no more with his friends until dawn. And what you might not see in me is what I like about you. What you might think of me is maybe never know. Honey, honey, I want you tonight, not only in my mind. You're just what I need.
Ja, ik ben hier altijd heel erg blij van. Jonge mensen, jonge talenten. En ja, die komen bij elkaar in een band. En die maken gewoon prachtige muziek, zo simpel is het. En dat ze dan ook nog het Nederlands en het Fries broeken. Dan krijg ik er ook nog een soort vraagteken bij. Ik denk, ik maar even hoe het met dit verhaal zit. En dan begin je op internet te zien. En dan krijg je het volgende zinnetje. En daar begin ik even mee. Hallo, ik ben Anna, ik ben 9 jaar. En ik wil iets doen wat nog niemand anders heeft gedaan. Is het net zo? Ja, dat klopt. Maar staan eerst even uitlezen. Dit is de Anna Spark, mijn band. Ja. Zit ik het zo goed? Ja, dat is goed. Ja. Stel even de band voor. Dit is Donna, Stag aan de keys, Marijn aan de drums, Nout aan de gitaar. Wijze mag hoor. En Wijnand aan de bass. Oké. Ik weet net waarom ik dat in Engels deed, maar... Dat klinkt misschien wel die naam, maar Anna Spark. Dat klinkt ook wel een beetje Brits, hè? Ja, klopt, ja. Ja, het is gewoon funk eigenlijk. Nee, is net vertellen. Nee, oké. Misschien ook net. Maar ja. Ja. En de wennis in Boetelon, hè? Ja, echt heel ver. We gaan wel 20 uur reizen om hier te komen. Ja, even over die muziek. Hoe lang maken ze wel muziek? Nou, ik denk sinds mijn 15e dat ik mijn eigen muziek produceer. Ja. Want dat ik op die biografische verhaal klik, dan kom ik erachter een stuk filmmakers en clips. Ik heb het daar nog wel even nog aan. Maar eerst maar even dat verhaal, want toen is dus jongen en toen denkst ik wil iets doen wat nog nooit de dingen is. Ja, klopt. Ja, omdat ik zoveel dingen leuk vind, wil ik dat graag gewoon een beetje combineren en zo. Dus dat inderdaad dat film maken en dat ik net alleen een zanger ben, maar ik een filmmaker en gewoon alles eromheen. Ja, studeert filmmakers, heb ik dat goed lezen? Ja, klopt. Maar we uiteindelijk wel een keuze maken om proberen de carrière te maken in de filmwereld? Of zei je, die muziek vind ik leuk? Ja, nou, in het derde jaar van de filmacademie, toen dacht ik van, nou, ik ken dat wat van en ik vind het heel leuk. Maar muziek is toch wel echt mijn ding en mijn passie. En ik dacht van, ik wil terug daarna toe. Ja. Dus. En dat is heel grappig, de broekstien Frieske Roots. Ja. Welke hoeken van Friesland maar we die een beetje pleert trouwens? In het westen, dus de Haas. Ja. En dat de wereld van de oude Zeun en de CD. Ja, precies. Okay. En vanwege studie het binnenland ingaan? Ja, Utrecht, inderdaad. Ja. Doe je eigenlijk ging je in Tinkst of net? Ja, zeker. Ja, ik hou het echt van Utrecht. Ja. Maar letter misschien wel weer naar Friesland. Ja, de letter. Maak je eerst maar een mooie carrière. Ja, nee, zeker. Nee, dat komt goed. Even door die muziek. Hoe ontsteert dat? Thuis, vestjesmeidje of best maar de band ondergang? Ik doe alles alleenig eigenlijk. Ik werk hier nou wel samen met Nout, heel vaak. Die ga ik ontmoet op het conservatorium in Utrecht. Maar ik scroll alles zelf en produceer alles zelf. Wauw. Ja, maar de band kinderen natuurlijk live iets oors van maken. Best heel streng of mij is ik wel een beetje improviseren vandaag? Oeh. Nou, nee, dat mag je wel, denk ik, toch? Ja, toch? Ja. Hey, wat ik heel grappig vind, jongens in Engels, maar broekst ik wel weer het Friesk. Is dat bij het ontstaan van die muziek voortbegonnen? Of is dat de laatste jaren daar steeds, die taal, daar hakt wat mee? Nou, dat is eigenlijk nooit dat ik bij mijn beppe was weer. Ik denk een Ierlien of zo. Altijd bij die beppes, hè? Ja, precies. Nou. Toen wie ik thuis. En ik wie gewoon, dat komt zo. Dat is net in een moment dat ik dacht van, nou ging ik in het Fries schreeuwen. Maar dat wie ik gewoon door een gesprek met mijn beppe, dat ik die woorden kwamen gewoon... Ja. Heel natuurlijk dus. Ja, eigenlijk wel, ja. En dan mengst het dus constant eigenlijk? Ja, eigenlijk wel. Ja, en we merken dat tijdens uw optredens dat mensen het heel leuk vinden. Van, wat voor taal is dat? En, ja, vooral als het net zei, dan denk ik, wat is dit? Ja, en ook een bot mensen dat zeggen van... ik ben ek Fries of mijn heid en ben ek Fries. En dat ze dat dan verbinden. Maar daarmee. Dit hier, 2024, Vrede Tommer heeft muziek, ambities, gist dingen dwaan, albums, weet ik veel. En daarnaast gist nog met films bezig. Wat dit hier voor die worden? Nou, ik denk optreden volle en een EP
komt uit. Met 5 nummers. En we gaan ook in de Neushoorn spelen. 30 mei is dat. Dus, Drokte genoeg. ja, zeg dat wel. Leuk om ze in de studio te hebben. Ja, het is eigenlijk best wel een revival is best een groot woord, maar toch. Maite Veenstra, Big Leaks, luister maar eens naar mijn programma. Draaike Pro van, die is extra dwanen met Friese taal en moderne muziek. Immen speelt in kwarten in Haas, is ook zo'n dame. Die bent toevallig in Utrecht, ook met de Friese taal dwanen. Dus dat vind ik gewoon leuk. De combinatie van Engels, Fries en mooie muziek. En we gaan ze het live in de studio. Anna Spark en haar band. Ik roem in de streten van Pine. Zal ik het wezen nou? Zal ik het wezen nou? Wezen nou? Daar in de buurt bij die Lietse tjerken. Naast het verleden water in de klei. En ik zilt je duivel zezen. Of ik wil loerste. Of ik wil loerste. Dan beplukt, bevrijd, waarop mijn skonken terug waar wel liefde kent. Ken mijn liefde, hou me vast, maar hel je mij hier bij. Waarom met alles wat stikt heel mooi worden ongemak of ongelijk ben die blauwe koele draai me om de chauffeur naar de jocht daar. Ik ken het toch net beter, beter. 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 Die zaken beweren het zijn en loslid en toch daar vliegen aan. Die zaken beweren het zijn en loslid en toch daar vliegen aan. Die zaken beweren het zijn en loslid en toch daar vliegen aan. Toffe muziek, toffe band. En ik vind het een tof verhaal. Hoe jonge mensen toch weer met dat Fries kunnen halen gaan. Hè. Ja, dan wil ik dan hoe neem ik mezelf? Old school gast toch wel een beetje verblied. Maar goed. We praten over poëzie. Friesktalige poëzie. Alhoewel, hij wil in de Nederlandse taal teksten schreeuwen. Ik had door Elke Veldman. Aan het begin van het programma Jerren we hem al even. Leuk dat je best welkom. Dankjewel. Ik ben sinds een streekdichter, hè? Ja, dat is heel Nowier. Ja, best net de eerste, maar wat houdt dat in? Wat betekent dat nou voor jou? Ja, streekdichter van Noord-Eerst Friesland dus. Wat betekent dat voor mij? Het is ten eerste een heel mooi podium om je werk in te laten. Want ik ben vanzelfs een beginnend dichter. Maar
praktisch jongen had het in Savisa 4 gedichten in een jaar over een actueel thema dat speelt in Noord-Eerst-Friesland. Die thema's we benamen keersen toch de stichting Streekdichterschap. Maar als ik zelfs denk van je maat ik hoe schreeuwen, ken ik dat natuurlijk in uw list van. Ze horen die net zien. Nee, en daarnaast is er natuurlijk orenruimte om projecten op te starten. Ja. Ja. Was het al lang woest of best je wat zien horen? Want ik bedoel, hoe gaat zij iets? Nou ja, het is net zo dat ik nou echt... Ja, ik vind het machtig om het te wijzen vanzelf, maar ik ben er wel een beetje in hoor. Geert Tegeljaar hier me een keer uitnodigen voor dat is ook een Frieske dichter, voor een voordraag midden in Moira en dat wie echt door het streekdichterschap organiseert. Ik ben een keer in het Stadhuis haar gedichten voordroegen in Dokkum en toen hadden meest van die stichting mijn workjet en ze waren enthousiast en ze vond het leuk dat een jonge, kerel daarmee bezig is. Ja, en wel is het in die roots nou eigenlijk? Ik ben je nou in Zeist, maar ik kom eens van Ije. En ik ga tot mijn 8e nog in Oortjerk wennen. Maar de meeste herinneringen liggen in Ije en omstreken. Ja. We hebben ook met Nederlands taal of het Fries? Of misschien wel het Engels. Hoe is het schroeven voor die begon? Het begon wel met het Fries. Fjouwrie Lien. Toen verhuis ik van Friesland naar Utrecht voor mijn studie, culturele antropologie. En dat wie correct in het jaar van de coronacrisis. En dat wie net zo'n mooie tijd voor mij, want je denkt de verhaal gaat voor je maar student. Ja, en dan de niet dicht, eigenlijk volslijn dicht. Ja. En ik miste toen ook wel, benamen de iepenhiet van het Frieske landschap en van mijn vreun op het hier in de INSA en in Dokkum. En die gevoelens van eenzaamheid, van heimwee, had ik toen eigenlijk voor het eerst verwerkt in gedichten. En toen dacht ik, ja, dit is machtig mooi. En dat begon in het Nederlands of in het Fries? Dat begon dus in het Fries. Ja. Ja, juist. Dat Frieske hulp me wel om die gevoelens te verwerken. Ja, zijn taal zit dan heel dicht bij die gevoel, denk ik. Hè? Ja. Bij de emoties op zo'n moment. Dus kun je ook wel in het Nederlands nou. Maar wordt het wel verder dan alleen in Friesland? Wat eerst Friesland? Nou, vanzelfs. Zeker. En ook omdat ik nou dus in Zeist wenje en een soort in Utrecht ben en ik wil in Orensteden. Het is machtig om dan een paar Frieske gedichten voor te dragen. En mensen vinden dat echt heel mooi. Om haar even, mij nemen te litten toch iets wat ze eigenlijk net verstaan kunnen. Nee. Maar het is echt mooi als je dan gedichten voordragen kunnen die ze wel verstaan. En ik vind dat er tussen het Nederlands had ik weer hele mooie eigenschappen die het Fries net had. En daarmee ken ik weer mooie gedichten schreeuwen. Ja, want ik vind in het Nederlands kun je altijd een hele mooie dubbele laag schreeuwen, als het worst. Ik denk dat het Fries weer wat een zwierige taal is. Hè? Er is wel heel mooie melodieën in draaien. Dus best er gewoon thuis bezig en nou streekdichter? Of hartstikke plan voor een bundel? Of doet iets online? Hoe vier je best met die dichterschapsisme? Ik ben online, ben ik wel wat meer begonnen met een Instagram-pagina om me wat in te litten. Er komt soms een gedicht op. Ja. Ik heb wel dus wat gedichten opgestuurd naar de ENSAF. En als ik naar mijn eigen werk zocht, dan zitten er altijd wel bepaalde thema's in die er rondkomen. Waarvan ik denk dat maat op die mina eens wel een bundel worden. Ja. Dus daar streef ik wel naar, ja. Nou, dat kost maar weer om. Toch hoe de thema's sprutsen, gaat door in leven, over de wereld om die heen, of een combinatie ervan? Vanzelfs een combinatie ervan. Uiteindelijk ben ik echt iemand die ik ga antropologie studeert. En antropologen kenmerken zich wel dat zij de wereld ingaan en met mensen praten, interviews horen en onderzoek door op een plak wezen zich haar een helemaal beziekje in te libben. Ik vind wel als ik oer iets schreeuw en ik haar iets meemaken, dat libbet, dan komt dat libben echt meer in een gedicht zelfs. Dus daar hel ik wel meer inspiratie bij. Dus ik uit mijn eigen ondervindingen. En qua thema's gaat het toch echt vaak over hoe wij als mensen op verschillende manieren ten eerste verhouden thuis eigen dierlijke conditie, animale conditie, dus ik lieflijkheid is een mooi thema voor mij. Maar daarnaast ook, maar is natuurlijk om jou in een bredere zin. Dus
ja, dat zijn wel thema's waar ik meer soort met aan hoor. Toen ging ik naar huis, heb ik met Gabrielle Terpstra even nog horen over in verband met de weken van de poëzie. Ja. Hoort daarvan optreden, performance is maar. Ja, ik vind dat heel mooi. Ja. Die houdt me heel soort energie. En ik vind het echt mooi om gedichten uit de hollen te leren en echt bier te halen op die manier. Dus daar krijg ik wel energie van. Ja, goed. Was hem dus live zien, dat ken je dat. Brouwdok in Haas in ieder geval. Mooie gedichten, Janne. Onderhoorn dus ik mijn optreden van Eamon. Dat is een singer-songwriter die ik maar hele mooie taal ontboordje is. Leuk dat ze wist. We krijgen nog een gedicht van elke keer in de uitsturing. En we blijven hem volgen als streekdichter van Noord-Eerst Friesland. Geen onbezonnen zomer. Je zit te zonnen. Een politieke verkenning. Onder het mom van ontspanning. Het ziekelijke massatoerisme verdringen door te zonnen in de wal van een diepe veensloot. Net gebaggerd. De nagedachtenis van voor een groot deel verdreven eendenkroos hangt nog in de lucht. Samen met de geur van blauwe drek. Jezelf bevrijden van all-inclusive gedachtengoed. Kiezen voor kost en inwoning bij boer Henk. Als arbeider. Werken. Voor verbinding met je voorouders. Door contact te leggen met gerupstalkoeien. Die noodlottige schoonheden. En urenlang, als het even kan, zonnen. Onder het mom van ontspanning. In de wal van een diep verdrietige veensloot. Nee, fosfaatgoot. Om het doodgaan te voelen. Dat het je dichter brengt bij wat je te lang voor lief hebt genomen. De vermomming van dit platteland. Poten afzagen. De meeste mensen hebben een eettafel. Met poten. Vaak zijn het er 4. Die poten kun je dus gewoon afzagen, hoorde ik. Tot een kwart pootje, bijvoorbeeld. Door dat te doen zou je bewuster gaan zitten. Zo laag, wel overwogen, met de kont op de grond. Tafelen wordt meer een activiteit. Na hierop geattendeerd te worden, moest ik denken aan de geit van Rutmer Overdijk. Een klasgenoot van de middelbare, woonachtig in Hantemer Uitburen. Ik ben daar 1 keertje geweest, vanwege een feestje. Alle jongens van 2 ateneum werden uitgenodigd. We keken een Batman-film, geloof ik. Maar die geit, die stond daar, vast in de voortuin van een wat vervallen woonboerderijtje. Vast aan een paal met een touw om zijn hals. De poten van die geit zou ik niet willen afzagen, maar die paal wel. Zou die geit nog leven? In mijn associaties wel. Ondanks dat ik hem maar 1 keertje heb gezien. Vanwege een feestje. Mooi gedicht van een jonge dichter, Ilke Veldman. De nieuwe streekdichter dus van Noord-Eerst Friesland. En 21 januari schreeuwt op in de agenda in Haas te zien. In ieder geval als spoken words optreder. En daarna is ik nog een optreden van Eamon. Dus, en dat had alles te krijgen met de wieken van de poëzie. Poëzie zit ik een prot in hip-hop, in rap. En dan moet nice me, we zeggen helemaal even op het begin van het programma. Ja, die werd de boatje met taal, emotie erin. En dan krijg je Patrick Hassenplug. Welkom, leuk dat je er bent, Patrick. Yes, dankjewel voor het uitnodigen, Willem. Best een met taal bezig? Ja, zeker. Ik ben wel veel met taal bezig. Ik geef zelf workshops, maar los van dat ik workshops geef, ben ik zelf ook schrijver. Ik schrijf mijn eigen songs. En taal, creatief bezig zijn is zeker wel heel belangrijk voor mij. Wat wie er eerst? De taal en de muziek, of begonnen we toch met de muziek en de hip-hop? Ik denk het gevoel voor ritme. En daar komt de creatie uit voort, zeg maar, de creativiteit om met woorden te spelen, denk ik. Ja, maar het draait alles om dat ritme dus. Het pompende, het verhaal vertellen, maar dan wel in een zekere flow. Ja, ik denk dat ritme een veelvuldig concept is wat terugkomt in ons druk bestaan. Jazeker. Ja. En ook in de muziek.
Ik volg jullie al jaren. En best mij met al die projecten bezig. Dus ik probeer er een wat structuur in te brengen. Want ik zeg iets van Project 24. Er best nog met Keizers Kroon bezig. En nog met eigen releases. Vertel even wat is. Ja, eigenlijk als Hasselvloeg zijn we vorig jaar begonnen met een talentontwikkelingstraject via Up Noord. En we hebben daar een eigen autobiografische voorstelling samengesteld. Samen met een heel prachtig team. Ik heb een eigen koor samengesteld. Uiteindelijk is dat de voorstelling Keizerskroon geworden. En het is een voorstelling die zich eigenlijk afspeelt in de jeugd, jongvolwassenen en volwassen fase. En over leven, dood en wedergeboorte gaat. Dat is een heel mooi grote voorstelling. Nou, ik heb het beeld net van Sjoerd. Zij er indrukwekkend uit, mag ik zeggen. Ja, dat is echt een ongelooflijk vet project. Het is meer dan een project. Het is bijna gewoon een soort van therapie geworden. We hebben echt een supermooi team. Mensen hebben gewerkt aan de choreografie, aan de scenografie. Misschien, sommigen kennen haar misschien wel, Claudie Jongstra. Dus een kunstenares, die heeft onze kleding helpen verzorgen. Wauw, dat is wel even wereldtop, hè? Ja, dat is ongelooflijk. Echt, het is super fijne samenwerking. Ja. Dus ja, Keizerskroon. En daarnaast ben ik zelf als Hasselvloeg zijnde samen met mijn producer Exmoor ook eigenlijk aan het releasen geweest. Eind vorig jaar hebben we onze Vede-EP uitgebracht. En eigenlijk op kerstavond om een beetje te verbroederen hebben we op de 24e hebben we nog Project 24 uitgebracht. Het is eigenlijk een track op een drillbeat waar normaal eigenlijk veel gewelddadige tekst op te horen is. En wij hebben juist een andere draai. Eigenlijk kan je het soort van lieve drill noemen. Maar het is eigenlijk een tegengeluid. Want de muziek, net als Keizerskroon en de andere releases, gaat eigenlijk voornamelijk heel veel over het vinden van je juiste energie. En ergens vandaan komen en weten waar je naartoe gaat. 2024, wat binnen plan? Ja, we hebben eigenlijk best wel veel moois in het verschiet. We hebben dit jaar, een paar dagen geleden al mogen optreden op ESNS. Waren we dus met Keizerskroon live te zien bij Academie Minerva. Dat was super vet. En we gaan dit jaar, zijn we eigenlijk van plan om ook het hele concept van Keizerskroon tot een album te vermarkten. En we zijn nog aan het kijken hoe we dat vorm kunnen geven qua branding en qua release. En hoe we dat zeg maar praktisch vorm kunnen geven. Want we hebben gewoon het hele album al. Maar we zijn aan het kijken hoe we dat op een goede manier kunnen implementeren. Dus ook daarbij shows, voorstellingen. We moeten nog heel veel boeken. En we zijn nog echt op zoek ook naar locaties daarvoor. Dus we zijn nog echt alles aan het ontwikkelen. En voor de rest heb ik samen met mijn producer ook gewoon heel veel muziek gemaakt. Wat we echt ook naar buiten willen brengen. Dus daarin zijn we gewoon aan het kijken hoe we dat vormgeven. Hoe ben je te vinden op social media? Hasselvloeg. Mijn naam is sowieso, dat is mijn achternaam. HASSENPFLUG, dat is de naam. Via het vooral die F net. Ja, vooral die F niet, inderdaad. En Hasselvloeg, dat is de naam. Hasselvloeg.keig op Instagram. Keig staat dan voor kleine energie in het grote geheel. Ja, dat is een beetje de filosofie, omdat ik wel ergens ook wegkom. Ik kom echt van een plek waar ik eigenlijk soms ook in de workshops tegen jongeren zeg van, heel realistisch gezien, ik had dood of dakloos kunnen zijn. En ik kom echt van een plek van verlies en rouw. En het is helemaal niet vanzelfsprekend dat we vandaag de dag zijn waar we zijn. En ik ben daar heel dankbaar voor. En ik ben ook dankbaar voor de mensen om me heen. En dat is ook iets wat ik wil uitdragen met mijn stem. Een stem te zijn voor de mensen die nog stemloos zijn of niet hun juiste stem gevonden hebben. En vandaar ook kleine energie in het grote geheel, zeg maar. Het begint met de kleinste acties. Bam, duidelijk. Ja, wat moet je hier nog op invullen? Een live optreden van hem hier in Noorderwien. Zie de glitter in de schijn, vaker zie je de pijn niet. Vaker in de klas, waarom zien ze mij niet? Moet ik meer doen of doe ik juist te veel? Zijn de dingen die ik doe, ook de dingen die ik wil? Het idee te moeten zijn, wat ik niet echt wil zijn. Maar als ik dat niet ben, dan zien ze al mijn pijn. Thuis is een strijd, want leven is zo lijp. Koop designer als een pleister op de twijfel. Tegenwoordig overbodig de takken over problemen. Koop een jackvest of die in de trouble, die is verdwenen. Verzuipen in gedachten als ik nachts rondwaal. Twijfelachtig of ik de volgende dag nog haal. Blauwe smoke in de lucht en verenigen stress. Samen zijn we niet alleen, ook al zijn we de mens. Vraag me niet wat ik doe
Ik ben hier niet op mijn plek aan het verliezen. God met mijn leven, ik gooi al lang geen 6 meer. Stem binnen, neem me, zeg beter zet je die fles neer. Wil niet pullen zijn, die niet meedoet, die verpest weer. Bro, deze vissa gaat echt hard, maar diep van binnen voel de pijn van mijn moeder haar hart. Ze wil dat ik beter word en leer te dealen met problemen, maar de lifestyle die laat me die shit even vergeten. We zijn eventjes beter, we zijn even oké. Tot ik de volgende dag met tranen naar mezelf keek. Zie de glitter in de schijn, vaker zie je de pijn niet. Vaker in de klas, waarom zien ze mij niet? Moet ik meer doen of doe ik juist te veel? Zijn de dingen die ik doe ook de dingen die ik wil? Het idee te moeten zijn wat ik niet echt wil zijn. Maar als ik dat niet ben, dan zien ze al mijn pijn. Thuis is een strijd, leven zo laat. Kop die zijn er als een pleister. Fuck voelen, fuck leven, fuck vrienden, fuck neven, fuck familie, fuck de mensen die geen shit om mij geven. Ze zeggen dat ze begrijpen, maar laten me toch zitten. Ook al zien ze mij lijden, ze geven geen fuck. Deal alleen met die shit die mijn hand in mijn hoofd. Ze voelen niet al die pijn waardoor ik alles verdoof. En praten helpt niet meer, dat is wat ik nu geloof. Want als die shit had geholpen, dan was mijn vader nu ook. Maar hij is er niet, alleen een paar mensen, maar ken ze amper. Dus als je mij wil leren kennen, dan zeg ik kracht. Voel me verloren, gevoelens sterker dan wat ik ken. Want eigenlijk ken ik mezelf niet, ik weet niet wie ik ben. Ik weet niet wat ik kan, fuck it, ik ben niks waard. Laat alles maar gewoon naar de kloten gaan. Mijn hoofd al lang niet meer hoog, maar mijn ogen staan laag. En morgen is niet beloofd, en daarom leef ik vandaag. Het is een lange weg, maar ik zie je echt. Een lange weg, blijf geloven echt. Nieuwsgierig hip-hop verhaal dus hier uit Friesland wij. En we gooien hem zeker op de hichte. Ik had hij mij Keizer Skroom misschien nog eens deel komt. Want ja, dan had hij een volledig koord bij hem. En dat is echt wel heel indrukwekkend. En hij is hier dus met de hele club ook nog op het Eurosonic Festival. Waar we correct in Grains mee maken hebben. We zijn er haast terug in van deze Noorderwien. Nee, weekend ben we er gewoon weer. En we ben ik te volgen op www.youtube.com/Noorderwien. En alle werkdagen op de radio. Nog een nummer van De Dame, die dus op tournee gaat. 18 shows in totaal. 3 keer in Friesland met de Legendary Ladies. Elske de Wal, live in Noorderwien. Dear Mr. President, come take a walk with me. I'd like to ask some questions. We can speak honestly. What do you see when you see all the homeless on the street? And who do you pray for at night before you go to sleep? What do you see when you look in the mirror? Are you proud? And how do you sleep while the rest of us cry? And how do you dream a mother has no chance to say goodbye? And how do you walk with your head held high? Can you even look me in the eye and tell me why? Dear Mr. President, were you a lonely boy? Were you a lonely boy? Were you a lonely boy? No child is left behind. And we're not dumb and we're not blind. We're all sitting in ourselves while you pave the road to hell. What kind of father might take his own daughter's rights away? And what kind of father might hate his own daughter if she were gay? Can only imagine what the first
first lady has to say, you come a long way from whiskey and cocaine. How do you sleep while the rest of us cry? And how do you dream when a mother has no chance to say goodbye? And how do you work with your head held high? Can you even look at me in the eye? Let me tell you about hard work, minimum wage with a baby on the way. Let me tell you about hard work, rebuilding your house after the bombs took them away. Let me tell you about hard work, building your bed out of a cardboard box. Let me tell you about hard work, hard work, hard work. You don't know nothing about hard work, hard work, hard work. How do you sleep at night with your head held high? Dear Mr. President, you'd never take a walk with me.